Welkom dames en heren, het is de 27e week van de jaar 2024. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. Dames en heren, some sort of a collaboration komt tot een eind. Some sort of a samenwerking komt tot een eind, oké? Als we kijken, er is een situatie over een waterman en zijn coworker. Mensen nou recognize dat wie jullie vijand zijn. En dat jouw vijand zijn werkt niet voor een waterman. Oké? Je hebt liggen en bedrikker. Je gaf informatie dat was niet gebaseerd op feiten. Sommige van jullie vrouwen en je familie is in some sort of a issue, problem. Especially vrouwen dat hebben kinderen met een stiermaak of steenbokman. Deze man wil een connectie behind ook. Sommige van jullie vrouwen hadden een kind en zegt dat het kind was voor een waterman, weeskal of tweeling of een stiermaak of steenbok. Het is niet waar. Geen van deze twee mannen is de vader van je kinderen. Dus alle de leugens is nou boven water gekomen. En stier wil direct beëindigen some sort of a connectie met jou. Omdat het is nou boven water gekomen dat de stier is niet de kindvader en de waterman is niet de kindvader. Dus mensen nou recognize, especially als je bent een Leo vrouw, mensen is nou van op de hoogte dat jullie Leo vrouw is niet van op de hoogte wie is je kindvader. Er is heel veel informatie dat komt uit. Een tweelingman is nou achtergekomen dat wat jullie vuurmensen hebben gedaan. Heel veel van jullie dat is in een relatie met een tweelingman of is familielid van een tweelingman. Een tweelingman is nou van op de hoogte en krijgt heel veel informatie. Wat jullie Ram Leo, especially Leo, en haar kind heeft gedaan. Oké. And successful outcomes to a problematic situatie. Sommige van jullie have some sort of a financial problema. Some sort of a positive outcomes komt hier om de problemen op te lossen. Heel veel van jullie komen in problemen, financial problemen, door een waterman. Deze problemen komt je best wel uit. Mensen nou recognize dat u bent niet de collega of je werkt niet. There is a Ramley of both person that creates some sort of a illusion door falsification van documentatie, oplichterij. Mensen is nou van op de hoogte wie je bent. En hoe je komt aan bepaalde papierwerk van andere mensen. Een stiermaak of steenbokman wil echt een einde doen aan een scorpion man. Heel veel van jullie leren dat je vader is een scorpion, je vader heeft een zaak, je vader is nou in heel veel problemen door het oplichterij. Some sort of a chaos to creëren. Je vader is nou in heel veel problemen. Jullie vrouwen dat het collaboreren tegen een collega, tegen de werker. Jullie vrouwen zijn nou in het problemen. Dus heel veel van jullie vrouwen dat zoals je collaboreert met andere collega's om te werken tegen een andere, jullie zijn in het problemen. Mensen nou recognize dat een stiermaak of steenbok en een waterman man, deze twee mensen zijn niet kosher. Dus ik weet niet of deze zijn collega's of deze zijn mannen dat zitten onder elkaar. Sommige van jullie kom achter dat deze twee mannen zijn on the down low. Dus de stier, maag of steenbokman. Dit is een zeer valse man. Deze twee mannen zijn onder de down low. Wat moeten wij? Ja, deze man zijn twee valse mannen. Oké. Maar aan eind komt naar deze twee mannen. Especially sommige van jullie als je bent in een relatie of some sort of a connection. Deze mannen zijn echt false. Deze mannen zijn on the down low. Zeer valse mensen. Wat moeten wij weten over deze situatie? Yes. Dus jullie, een young, ramely of boodschap person, some sort of a oplossing
omdat mensen nou recognize, ja, er is some sort of een oplossing, maar mensen nou realiseren dat jullie young Ramli of boodschapperperson is in some sort of a co-working collaboration with a steermark of Steenbokman and a waterman. Okay, as you see the energy van de ster and the energy van number 7, je weet dat is een waterman. Okay, en deze situatie is kent dat deze waterman is niet kosher. Okay, deze waterman is echt iemand dat is echt niet kosher. Okay, deze waterman deed dingen dat is niet van toepassing. Dus jullie ram komt achter wat een familie heeft gedaan. En eind is hier van een stier maakt een relatie af. Een tweeling nou heeft heel veel data en informatie en is nou achtergekomen wat is gebeurd. A crave, mensen in authority is onto a crave. Dus als je bent connected met a crave, mensen in authority is onto a crave. Jullie layers, mensen is nou achtergekomen dat jullie layers, iemand dat je zegt dat is de vader van je kind, is niet de vader van je kind, oké? Er is geen DNA-connectie tussen je kind en deze twee mannen. Dus jullie layer vrouw heeft gezegd dat een stiermaker of steenbok of een waterman, weeskal of tweeling was de kind van je vader. Dat is geen DNA-match. Huge succes over een weeskalman. Oké, dus sommige van jullie had some sort of issue met een weeskalman. A huge success. Mensen nou recognize dat een weeskalman en een waterman is twee valse mensen. It's zoiets als een tweeling is nou van op de hoogte wat deze mensen hebben gedaan. Heel veel van jullie vrouwen zijn in problemen met je collega's. Heel veel onrust op de workfloor in deze week voor jullie. Heel veel onrust. Dus wees voorzichtig. Ja, ik zie dat een stierman gaat jullie Leo's helpen uit some sort of a problemen. Een zakenman, Leoman gaat mensen helpen uit some sort of a problemen, oké? Dus sommige van jullie VUUR mensen dat is connected met een visgrave of scorpion. Deze persoon is in problemen. Dus misschien is je vriend, je partner, een man. Deze persoon is in heel veel problemen. Oké, er is heel veel issues surrounding zijn werk, zijn zaken, zijn privéleven. Voor sommige van jullie, als je vader is een visgrave of scorpion, deze persoon heeft heel veel issues en problemen. En financial problemen. Dus wees voorzichtig in deze week, oké? Dus, veel mensen, ik ga het hier achterlaten. Soms soort van netwerk komt tot een eind als jullie veel mensen uit collaboreren met anderen om met andere mensen te pesten of dat soort van dingen. Het komt tot een eind, oké? Dus als jij was iemand die collaboreert om te pesten andere mensen, pesten je collega, dat soort van dingen, pesten de buren, pesten mensen. Je wordt gepakt in deze week. Namaste.